In november wordt het stil boeten. De graaidvogels zijn voort, het vee is op stal, boeren zijn klaar, mensen blijven binnen. Niet in de oors viel die beklemming zo sterk als op de klei. Het bouwloon onder de zeediek. De rijkdom is van het veld. De ierde is verwurrend aan een zwart-grieze nere vlakte dat wien en slagrein het gemoed gieselje. Geen bos komt te schooljen, geen eeuwig groen gas als treest. Hoe houdt een mens het hieruit? De poortjerappel, dat is het bruine goud van de klei. Hier verdienen de bouwboer zijn geld mee. Hier kinderen mee bewijzen. Augustus, september is de rispingen. Daarna stiet de boer maandenlang in de squarre te sorteren, te conserveren, te rekken. Hoeveel riappels ga je in de loods lezen op dit moment? Nou, dat is heel, maar meer dan 4400 ton. Tot 4400 tot 5000 ton ongeveer. Dus ja, totaal ja. Het gaat om de riappel, hè, bij de bouwboer. Ja, nou, bij ons dan, ja. En nou, dat is de hoofdtaak, zeg maar. Dat moeten wij maar verzinnen, eigenlijk. Nou, ja, dat is de meest intensieve. Dat is de investering met de meeste dingen. Dus ja, dat moet dat maar gebeuren. We zijn nu vooral in november, december van het Midden-Oosten ondergang. Dat is dus Israël, Egypte, Syrië, Tunesië, Algerije en soort. Daar gaan nou voornamelijk de riappels in. En dan is de hele jaar die hier terug aan nere loods. Nou ja, dat zie ik het net. In principe is dat machtig mooi. Nou, je doet wat mooi product in de zak. Je zorgt dat het zo goed mogelijk gebeurt. Dus ja, dat is wel mooi. Dat vind ik persoonlijk heel mooi. Nou, dat is het eindresultaat. We het hele hier op maar bezig gaan spinnen. De jest jouwt de boer rijst in de kop. De simmerse onwissers over een goede opbrengst is achter de reg, de buitens binnen. Hij weet nou hoe de zaken ervoor staan en zocht maar genoegen hoe de riappels, de bieten of de siepels in grote vrachten verkocht worden. Een lege ikke is zelfs voor de jonge boer geen desolaat beeld, maar de kroon op een goed ier. Ja, dit jaar bij het jaargetijde. Dit jaar erbij. Kun je hiervan genieten, van zo'n stuk loon? Nou, er net een volle wetter op zit al, ja. Nou, als er wat wetter op zit, dan wil je net altijd blij. Nou, dat is minder van het longen, zeg maar. Dus ja, zoals je bij de won natuurlijk, ja. Maar als het mooi gries van boven is, dan vind ik dit wel mooi. Wat is hier mooi aan dit loon? Wat je mooi is? Ja, dat is een goede vraag. Dat zeg ik nog niet. Dat was mooi. Ja, je viel je thuis. Je weet wat je hebt, je weet wat je krijgt. Ja, ik denk dat vind ik wel mooi, denk ik. Oant takkemaaitijd bloot het loon leeg en de boer binnen. Er moet nog 5000 ton riappels sorteerd worden.